Als artiest ben je niet zozeer bezig met betekenis. Je bent wel bezig met betekenis te maken, maar die betekenis die reveleert zich pas als de blik van die derde persoon erbij komt. Je hebt een bepaalde realiteitsbeleving en dat zet zich dan om in een tekening en dat wordt dan een tafereel waar je mee kunt werken als kunstenaar, zie je? En ik heb die taferelen dan gebruikt om een soort van enfilade te maken. Als ik zo na de academie aan het beginnen volwassen worden, tussen aanhalingstekens was, heb ik dan eigenlijk al mijn verborgen frustraties en dingen die ik niet kon verwerken, heb ik eigenlijk in tekeningen gestoken. Ik heb dat ondertussen ontdekt dat er eigenlijk dingen zijn die je niet verwerkt, maar die wel in je lichaam blijven zitten. Ik ben van Antwerpen, dus als ik naar Brussel kom, dat zijn de straten. Je hebt de straten, je komt aan, je hebt straten en je moet komen op de plaats waar je naartoe gaat. Dus dat is eigenlijk wat dat voor mij de ingang naar Brussel is. Dus ik dacht van ja, ik kan allemaal straattonelen pakken. Heel vlug kwamen er ook zo figuren die met zo lange jojo te maken hebben. Ook die linken met dat surrealisme. Dan dat café waar dat de surrealisten bij elkaar komen. Dat spreekt dan ongelooflijk tot mijn verbeelding, dat die daar zaten. En dat is er allemaal ingeslopen in die tekeningen. En dan vond ik dat eigenlijk wel heel statisch en vervelend. En ik ben dan eigenlijk helemaal terug opnieuw begonnen. En ik heb dan een soort stage gemaakt. Ik dacht van ja, het is eigenlijk een soort handeling, een soort theater. En ik heb daar dan heel eeuwige kleuren in gezet. Dan ook een soort van vrouwtje dat met mijn verleden van feminisme te maken heeft. Laat ons zeggen, dat moest er wel in zitten, dat feminisme. Ergens, laat ons zeggen, de vrouw als bewuste persoon die op een vrije manier met haar seksualiteit omgaat. Er zijn wel een paar elementen die met de geschiedenis hebben te maken. Met de geschiedenis van de stedenbouw en dan ook iets met een mandala heb ik erin gezet van een Duitse kunstenaar om het geluk aan te trekken. En dan is er nog een derde element, dat zijn eigenlijk de laatste tekeningen die een beetje achter de hoek gaan. Dat zijn eigenlijk 2 naakte figuren op een fresco van Signorelli van 1500. En dat is dus een naakte oude man en een naakte jonge vrouw. En ik heb dat wel heel gedistort op de een of andere manier. Heel veel van alles opgezet. Dat is een wereld die aan het vervagen is. Die hoogmoed van de oude man ten opzichte van de intelligentie van zogezegd de mindere persoon die dan de vrouw is. Ja, ik heb natuurlijk iets gelijkaardigs nog nooit gedaan. Ik weet nog niet wat dat het effect gaat zijn. Dat kan ik echt niet inschatten, zo'n formaat. Maar ik zou dit eigenlijk geen werk voor de openbare ruimte noemen. Het is een werk dat een plaats krijgt in de openbare ruimte. En je krijgt een platform om iets te zeggen. Ik denk dat er heel weinig mensen in de loop van dat half jaar dat het er zal hangen, er naartoe zullen gaan om het te bekijken. Zie je? Het zal altijd deel worden van een reis die je maakt of van ergens dat je per ongeluk boven komt uit de metro of dat je daar ergens moet zijn. Dus het wordt deel van het landschap. Ik hoop toch dat dat een bepaalde impact gaat hebben, dat werk. En daarmee kom je dan toch met mensen in contact. En ik denk dat ook wel de manier waarop dat werk eruit ziet, dat toch wel een grote liefde uitstraalt. Voor een bepaald soort van herinneringen die ik heb aan Brussel. Ik ga daar heel regelmatig naartoe komen om foto's te nemen. Van hoe dat het evolueert en hoe dat mensen er naar kijken en zo. Ja, dat ga ik zeker even doen. Dat is mijn plan.